Welkom bij Boels Rental. In deze instructievideo nemen we je mee hoe een ladderlift op de juiste manier wordt opgesteld. Draag bij het opstellen veiligheidsschoenen en handschoenen en bij het bedienen ook een veiligheidshelm. Plaats de ladderlift altijd op een verharde ondergrond zo dicht mogelijk bij de gewenste positie. Plaats wielkeggen voor en achter de wielen om het wegrollen van de ladderlift te voorkomen. Ontkoppel de ladderlift en verwijder de verlichtingskabel. Markeer je werkplek met afzetkegels om een veilige omgeving voor jezelf en omstanders te creëren. Neem voor gebruik altijd de handleiding door. Schuif alle stempelpoten uit tot deze vergrendelen. Draai daarna de stempelpoten naar beneden en stel de ladderlift waterpas. Zorg ervoor dat de wielen loskomen van de grond. Verwijder aan beide zijden de borgpennen van de laddersteun. Aan de bedieningskant van de ladderlift bevinden zich 3 hendels. De linkse hendel wordt gebruikt om het transportplateau te kunnen verplaatsen. De middelste hendel wordt gebruikt om het ladderpakket op te richten. Trek de hendel eerst uit om deze te kunnen bedienen. De rechtse hendel dient om de ladder in en uit te laten schuiven. Ook deze hendel moet eerst worden uitgetrokken. Aan de bedieningszijde bevinden zich daarnaast ook veiligheidspictogrammen en het lastdiagram. Hierop kan worden afgelezen hoeveel gewicht, onder welke hoek en op welke uitgeschoven lengte de lading getransporteerd mag worden. Sluit nu de bijgeleverde verloopkabel aan op het stroomnet. Schakel de machine in door de aan-uitschakelaar te bedienen. Zet het ladderpakket iets omhoog en verwijder het neuswiel. Verwijder daarna de borgpen van de dissel en klap de dissel naar beneden. Schuif de ladder nog niet uit. Richt eerst het ladderpakket zo verticaal mogelijk op, tenminste 70 graden. Trek de borgpen van de draaikrans omhoog en draai het ladderpakket naar de gewenste positie. Vergrendel de draaikrans weer met de borgpen. Laat het transportplateau iets naar beneden zakken om de transportbeveiliging te verwijderen. Schuif het ladderpakket uit tot de gewenste lengte. Laat daarna het ladderpakket langzaam zakken zodat dit rust op de dakrand. Het ladderpakket dient te alle tijden te rusten op een dakrand, balustrade of in een raamkozijn. We gaan nu het verlengstuk onderaan het ladderpakket uitschuiven. Verplaats hiervoor het transportplateau tot boven het mastverlengstuk. Draai de 4 klemmen van het mastverlengstuk los en schuif dit volledig uit. Draai nu de 4 klemmen weer handvast aan. Tijdens het gebruik dient het transportplateau altijd horizontaal te staan. Ontgrendel hiervoor de hoekverstelling van het transportplateau door de 2 borgpennen te verwijderen. Til nu het transportplateau op tot horizontaal niveau met minimaal 2 personen en plaats de borgpennen en borgveren terug. Ontgrendel de zijpanelen van het transportplateau en klap deze naar beneden. Bij een groter te verplaatsen object kan eventueel ook het achterste paneel worden neergeklapt. Maak nu een proefrit door het transportplateau een keer van beneden naar boven te rijden en weer terug om de gehele opstelling te controleren. De ladderlift is nu klaar om gebruikt te worden. Het inklappen van de ladderlift doen we in de omgekeerde volgorde van het opbouwen. Zet de zijpanelen weer terug in de transportstand. Verplaats het transportplateau ver genoeg naar boven om het ladderverlengstuk weer in te kunnen schuiven. Schuif het ladderverlengstuk nu helemaal in en draai de borgklemmen weer handvast aan. Laat het transportplateau naar de onderste positie zakken. Richt nu het ladderpakket zo ver mogelijk verticaal op, tenminste 70 graden. Schuif het ladderpakket helemaal in. Draai het ladderpakket naar de basispositie en vergrendel de draaikrans weer met de borgpen. Haak de transportbeveiliging in en verplaats het transportplateau een stukje omhoog om deze aan te spannen. Laat het ladderpakket een stuk zakken en zet de dissel terug op zijn plaats. Monteer het neuswiel weer op de ladderlift. Laat nu het ladderpakket volledig zakken en plaats beide borgpennen van de laddersteun terug. Schakel de machine uit en ontkoppel de verloopkabel. Schuif de stempelpoten in. Koppel de ladderlift weer aan het voertuig. Plaats de wielkeggen weer terug in de houders. De ladderlift kan nu getransporteerd worden.